Dames en heren, het is de laatste week van augustus. En we gaan even kijken, leugens en deceptiveness. Sommige van jullie worden in je rok gestoken bij iemand dat je was verliefd op. Dit is Venus in Cancer. Ik ken een Cancer of ik ken iemand dat je was verliefd op. Je krijgt te horen some sort of leugens en deceptiveness. This person can a Virgo zijn, een vis, een Virgo, een maag, een vis, een boodschatter. Maar je krijgt, ja, deze person heeft je in je rug gestoken. Je krijgt dit om te horen, oké? En this person is een vis, een boodschatter, een vis, een maag of een tweeling. Oké? En nu moet je some sort of een beslissing gaan maken. Ik ken gewoon dat je bent in een partnership of je woont samen met iemand. Dit komt allemaal, een grote ruzie. Nou, er is iets over een oude vrouw. Deze vrouw is 75 jaar en ouder. En er is iets over deze vrouw. Deze vrouw misschien aan de currency of zo. Want er is some sort of a rechtszaak dat deze vrouw gaat door. En mensen zitten om te bekijken hoe komt deze vrouw aan zoveel geld. Maar het is deze vrouw werkt niet. Maar mensen zitten om te kijken hoe krijgt deze vrouw alle deze geld. Hoe komt deze vrouw aan deze geld. Dus dat komt best wel op. Dan verdriet voor een Crave en een Scorpion. A Crave en een Scorpion, verdriet voor een Crave en een Scorpion. A Crave, een Scorpion en iemand en een weeskal het collaboreren en deed iets. En is zoiets als deze mensen worden bekijken voor een heel lange tijd. En eindelijk, deze mensen worden gepakt in deze week. Oké? Dus wees voorzichtig, verdriet. Oké, dus dood en eind en de tower moment. Dood, de eind en het moment. Dus een samenwerking of een samenwonen situatie komt tot een eind. Een abrupt eind. Een ram wordt ontslagen. Ik zie ruzie tussen een waterman weeskal of tweeling en een ramlie of boodschatter. Dit kan een koppel, dit kan collega's, deze kan vrienden. Maar een abrupt eind komt voor deze mensen. En het is zoiets als collega's of vrienden of zo. Maar een abrupt eind voor deze ramlie of boodschatter. Deze twee mensen have some sort of a ruzie that brings some sort of a abrupt eind. Oké? Iemand gaat dood. Wees voorzichtig. Wees voorzichtig. Iemand gaat dood. Wees voorzichtig. Oké? Dood is in the middle. Iets komt tot een eind. En ik heb iets mee te maken met de boodschatter. Een ramlie of boodschatter. Iets komt tot een eind. Mensen nou pak een meisje. Een lieve man en een lieve vrouw wordt gepakt. Oké. En mensen nou recognize dat een ramlie of boodschapperman en een jonge dame. Hun is like a corporation wordt gepakt. Omdat mensen recognize dat hey, het klopt niet. Het klopt niet. Deze ramlie of boodschapperman. Zit some sort of a creative business te doen. Oké? En een jonge dame helpt deze man. Een ramlie of boodschapperman. Dus daar komt een eind. Oké? De rechter gaat pakken. Een man en een lieve vrouw wordt gepakt. Oké? Onverwacht verrast voor waterman mensen. Waterman mensen, je komt achter dat een vis heb je in je rok gestoken. Dus waterman mensen, wees voorzichtig. Waterman mensen, jij was in some sort of a connection met een vis. Een vis heb je in je rok gestoken. Een vis heeft de waarheid niet gesproken. Een vis zit je te spelen. Een vis zie je als een grappige persoon. Een vis heb je echt in je rok gestoken. Dat is een vis. Je was verliefd op deze persoon. En deze persoon
Merk dat it's like you play a stupid game and you win a stupid prize. Maar je manipuleert a lot of people. Heel veel mensen worden gemanipuleerd door jullie waterman. En deze vis pak je terug. Okay. Some sort of a news come in for a steer mark of Stenbock person. This is a jonge person. And the news is niet good. Deze jonge person heeft geen voet op om te staan. This is a young steermaker of Stenbock. Some sort of a communicatie is binnenkomen. En dat komt op vrijdag. Vrijdag en zaterdag. Sommigen van jullie is vrijdag. Voor sommigen van jullie is zaterdag. Maar dit is verdrietige nieuws. Het heeft iets mee te maken met de auto. Het heeft iets mee te maken met het verloren van heel veel geld rond de auto. Dus mensen nou... deze young steermaker of Stenbock person moet heel veel geld even gaan terugbetalen. Dus iets mee te maken met de auto. Iets surrounding some sort of a auto. Some sort of a probleem komt voor deze persoon op. Verdriet is hier omdat de crave van de Scorpion wordt gepakt. Verdriet voor oude vrouw, want de oude vrouw geheim is nou oud. Een oude vrouw had heel veel geheim. Deze oude vrouw geheim is nou oud. Voor sommigen van jullie kan je moeder zijn. Maar verdriet voor deze vrouw. Some sort of a geheim over deze vrouw is nou oud. Deze vrouw ook heeft iets van legal issues. Een vrouw heeft echt iets van legal issues. Dus, een eind to the conflicts. There was a huge conflict. Een eind komt to a conflict. Een jonge dame heeft geen voet op te staan. Een jonge dame gaat proberen en beslist om in het buitenland te gaan wonen. Oké, omdat deze jonge dame heeft iets gedaan dat was niet door de moeilijkheid. En ik zie dat een weegschaal, waterman, weegschaal of tweelingvrouw gaat deze twee personen pakken. Oké, deze twee personen worden ontslagen vanuit de werk. Geen succes voor een ramly of boodschap person. Nieuws, communicatie, tekst breken. Geef op some sort of informatie. En deze informatie wordt doorgewerkt. Oké. Een ramly of boodschap man en een jong steermaker of Stenbock wordt gepakt. Leugens en deceptiveness. Creëer some sort of a conflict. Door tekstbreak. Krijg jullie waterman om te horen. Dat een vispersoon. Je was verliefd op deze vispersoon. Of je was in some sort of a connection with this vispersoon. Maar deze persoon heb je in je rug gestoken. Conflicts. En ik zie bij de conflicts een duidelijke communicatie. Maar iemand heeft geen voet op te staan. Ik zie dat sommige van jullie gaat besluiten om weg te lopen van een vis, grave of scorpion. Of eind alle contact met deze persoon. Ik zie dat mensen nou recognize dat sommige van jullie waterman was alleen in een situatie voor geld. Je was op zoek naar geld. Het hoeft niet waterman te zijn, maar waterman weegschaal of tweeling. Oké. Voor tweelingvrouw, iemand heeft geen voet op te staan. Dus jullie, waterman weegschaal of tweeling, pak iemand. Omdat deze persoon heeft geen voet, geen ground op te staan. Deze persoon had de waarheid niet gesproken. Dus er is geen succes. Moeilijkheid voor een Leo of een vriend. Moeilijkheid voor een Leo of een vriend. Geen voet, geen ground om op te staan. Oké. Sommige van jullie krijgen geld terug. Omdat het geld dat een ramly of boodschap de persoon heeft genomen. Deze geld komt terug voor sommige van jullie. Dus onverwacht geld in deze week. Als een ramly of boodschap de persoon had geld voor jou. De geld komt best wel terug. Dan hebben wij positieve communicatie voor jullie dames. Jullie dames, waterman, weegschaal en tweeling. Positieve communicatie op woensdag voor jullie dames. Woensdag, donderdag. Oké. Ja, mensen nou recognize dat een Leo heeft de waarheid niet gesproken.
Leo heeft de waarheid niet gesproken. Dus het kan een oude of een jonge Leo heeft de waarheid niet gesproken. Het kan een man of een vrouw heeft de waarheid niet gesproken. Communicatie is hier. Mensen nou komen achter hoe een jong stiermaker of steenbok komt aan de auto. Mensen hebben nou inzicht over een situatie hoe een jong stiermaker of steenbok aan de auto komen. En doordat er is heel veel problemen dat opstaan tussen u en een jong rammelie of boodschapperson. Oké? Je krijgt heel veel informatie uit te vinden. Nou, sommigen van jullie hebben gehoopt voor heel veel geld. En zo het is misschien dat je, misschien deze persoon wil geld aan mij lenen of wil geld aan mij uitgeven. Nee, deze persoon besloot nee. Oké, ik weet niet hoe dat zit, maar deze persoon besloten nee. Dus ik zie some sort of a geheim komt uit over iets in het buitenland. Sommige van jullie kunnen connecten met iets in het buitenland of een buitenland mensen dat jullie is in some sort of a connection met. And it has made to do met a crave, a scorpion. Okay, crave en een scorpion. Deze mensen zijn buitenlanders en some sort of informatie komt uit over deze mensen. En deze mensen hebben een grote rechtszaak aan zijn hand voor iets wat ze hebben gedaan. Oké. Dus ik hoop dat dat heeft geholpen. Namaste.